Hartelijk welkom bij Friesland Youth en bij de speciale uitsturing voor de presentatie van de plan van culturele Haatstedt. We hebben er lange wacht gehad van wat doen we al hier in 2018, wat is het er en weg hierheen. Nou, het spektakel begint nou in een urenlange show. Zeg jou wat de culturele Haatstedt 2018 te bieden heeft.
European Capital of Culture 2018, the city of Leeuwarden. Kom die nest uit, jongen. Het nest van Verlene. Skoor die op een dikke dienen. Spring eruit de dag is na. Yes, de klokken. De toekomst roept om daar. Ja, de vogels doen best vrij. Viel de groen, viel die boel. Voor altijd van poen en daar. En de klokken, ze zingen voor huis. Zij zoeken het thuis. Als toen net wist en ik volg je verjet van waar stond er in best, want ik ken daar nimmer mooi in die dromen, nee, wist toen nog net best. Zet in Tosken in een nijd, zet in Tosken in een nijd. Jaren geleden me nu achterwege geweest is geweest. Toen wil ik de tijd even nemen het zeggen zodat je het weet. Ze hebben geklaagd, we hebben beleefd. We maakten verhalen, ze hebben gelezen. We hebben ervaren, we hebben bewezen. Klim op die wolk, ik als Willem, ik kom in de hel tot een leven. Wij aan het wachten als Wiebe, wij met de noorden wie mee. Op land over zee van de Schelling tot Staveren. Kennen obstakels, das met gevaren. Als met de haring, de bouwen met dammen. Bruggen met vader, nu staan we bruggen en lachen we samen. 6 uur thuis, alle aan tafel. Waar je ook bent, ben waar je vandaan komt, waar je ook gaat. Je mensen staan klaar op de veilige haven. Laat ons zorgen, we waren de toekomst is daar. Die langer meer slapen, je dromen zijn waar. Met z'n allen aan tafel, we verbinden de schakels. Met z'n allen nu samen. Met z'n allen aan tafel. Met z'n allen aan tafel, we verbinden de schakels. Met z'n allen nu samen. Met z'n allen nu samen. De eerste wolken verwaast, juster wie is maar de kleuren weer verwasken. Zet in Tosken in een naaie dier. Met z'n allen nu samen. Zet in Tosken in een naaie dier. En vertel maar als de jood is, en ik zeg dat het goed is, dat is mij al in bloed zit. Dat is mij al in bloed zit. Met z'n allen nu samen.
Friesland, welkom Friesland! We hebben voor de eerste keer het officiële lied van 2018. Makat Rosice Pruksma en Nienke Laverman. Applaus. Ja, en ze stonden er net alleen. Ze stonden er niet alleen. Nee, met de jonge muzici van de Vulkaanacademie van Kunstwerk, Neverending Orchestra en met het Leeuwarder Collectief. Ik kreeg al een klein beetje kippenvel bij het begin. Jij ook? We gaan hem nog heel vaak horen. Oh, gelukkig. Dat is ja, mooi. in heel veel versies, denk ik ook. Vanavond gaan we met z'n allen vieren de lancering van het programma Leeuwarden, Ljouwert, Friesland 2018. Europese cultuurhoofdstad, culturele hoofdstad van Europa. En hier is vanaf 2018, vanaf nu eigenlijk al, iedereen welkom om zijn of haar talent te zien. En vooral om zich te verwonderen. En in 2018 gaan hier alle deuren open. Om te beginnen in het openingsweekend dat de culturele hoofdstad samen met Theater organiseert. Op 26 en 27 januari 2018 natuurlijk. De deuren gaan hier in Friesland open. En dan ben ik even benieuwd. De dwarren gaan iepen. Gaan de dwarren bij jou ook iepen? De dwarren gaan bij ons iepen. Ja, is het een beetje netjes thuis? Het is schitterend thuis. In Vurgem met 26 januari in het museum al een mooi verhaal te jaren. Nou ja. Wat kon je in doen? En wij gaan net voor de slachtenmarathon op 1 september in Timerum. Oh, de slachtenmarathon, lekker keurjen. Doe jou ook mee? Je krijgt een applaus van iemand, die vindt het al leuk. Dat is mooi. Hé, wat goed. Dus het is al jaar netjes, er hoeft net gehemeld te worden. Nou, dat is mooi. Ja, want jullie zijn één van de programma-onderdelen. Jullie mochten als eerste de primeur hier in het programma. Wat leuk. De slachtenmarathon. Want het programma is zo vol, dames en heren, dat het hier bijna niet eens op het pijn past. Dat het nou ook niet eens in het programmaboekje bijna past, toch, Tamara? Nee, inderdaad. Dat is zo, burgemeester Vert Kronen van Leeuwarden. Het is echt nogal wat. 60 hoofdonderdelen, of onderdelen in het hoofdprogramma. En dan nog een paar honderd meerskipsprojecten. Ja, het is ongelooflijk veel. Dus ik ben ook zo verbaasd en zo trots dat zoveel Friese mensen van buiten Friesland, vanuit internationaal, amateurs, professionals, cultuur, maar ook heel veel mensen die met beleid bezig zijn, met armoede of met landschapspijn of met kinderen. Dat nu allemaal samenkomt in zo'n gigantisch programma, wat daar nog mooier is dan we toen durfden te denken. En burgemeester, mogen we u een persoonlijke vraag stellen? Welk evenement heeft u nu al in uw agenda staan? Ja, allemaal, maar... Nou, zet hem op, zou ik zeggen. Dat wordt een druk programma. Maar Adje Lamberts vind ik een prachtig project. Dat gaat op 50, is al begonnen, op 50 scholen in Leeuwarden. Gaan kinderen circus acts en dat soort dingen oefenen. En dan gaan ze dat over een paar maanden uitvoeren. Ik hoorde vandaag nog hoe enthousiast kinderen daarvan worden. Want als je misschien niet goed bent in het een, ben je goed in dit. De kinderen groeien ervan. Ja. En ja, dat is de prachtige van cultuur. Het verbindt mensen, het geeft mensen energie. En de kinderen vind ik een mooi project. Zo is dat. Dank u wel, burgemeester. We hoorden ze zo net al, maar dit is Pasveer uit Leeuwarden, dames en heren.
I could not sing, you'd held me down. I struggled on the ground. So lost, the line had been crossed. A voice had a voice. I could not talk, you'd held me down. I struggle to fly now. There's a scream inside, we all try to hide. We hold on so tight, I cannot deny it's us alive. Oh, it is us alive. There's a scream inside, we all try to hide. We hold on so tight, I don't wanna die, no, I don't wanna die, I don't wanna die. I don't care if I sing off key, I find myself in my melody. I sing for love, I sing for me. I shout it out like a bird set free. I don't care if I sing off key, I find myself in my melodies. I sing for love, I sing for me. I shout it out like a bird. Wings, I was a broken thing. Had a voice, I could not sing. You'd held me down. I struggle to fly now. There's a scream inside, we all try to hide. We hold on so tight. I don't wanna die, no, I don't wanna die, I don't wanna die. But I don't care if I sing off key. I find myself in my melodies. I sing for love, I sing for me. I shout it out like a bird set free. I don't care if I sing off key. I find myself in my melodies. I sing for love, I sing for me. I shout it out like a bird. I sing for love, I sing for love. Oh, oh, I sing for love, I sing for love. I don't care if I sing off key. I find myself in my melodies. I sing for love, I sing for me. I shout it out like a bird. Oh, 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 like a bird set free. Thank you.
Dames en heren, jullie hoorden achtereenvolgens Elske de Wal met het mooie nummer Bird Set Free. En daar staan ze nog na te trillen. De Neo-fanfare 9x13 die door het Oranjewoud Festival hier naartoe zijn gezonden als voorproefje. Geef ze nog een keer een groot applaus. Dank jullie wel. Ja, Tamara die is onderweg naar een aantal mensen die zometeen hier in het publiek in één keer opduiken en vertellen wat zij komend jaar te bieden hebben. Ze zal volgens mij, was ze die kant op. Ik hoop dat ze voor het einde van 2017 aankomt, gezien alle drukte. Maar ik denk het wel. Allereerst heb ik hier een aantal Frieske prominenten naast mij staan. Als eerste Sietske Poepjes, de gedeputeerde van de provincie Friesland. En Sjoerd Feitsma, wethouder hier in Leeuwarden. Welkom. Heel even benieuwd, wat wordt voor jullie komend jaar het allerbelangrijkste? Nou, voor mij zijn dat de Mierskipsprojecten. Het is het van het programma. Ik ben verschrikkelijk grutsk op de Fries en dat hij met al die creativiteit en al die leefde en enthousiasme ontwerkwest binnen. Het is de kroon op alles. En ik denk dat toch de website die nou live is, 2018.nl, die mensen hun eigen projecten daar ik opzetten kunnen, zodat nog meer mensen er wat van weten kunnen. Ja, dat gaat dus eigenlijk om alle projecten. Om alle projecten gaat het dan. En het gaat om honderden projecten, hè? Ja, het gaat om honderden. 200, 250, ik heb alle keer voorbij komen jet. En alle keer bij de meesten zelfs wel. Kwalitatief heel goed. En het mooie is, toch de nieuwe website en toch al uw sociale media aandacht, kunnen wij dat bij Nederlanders en Europeanen onder de aandacht brengen. Wat is het adres? 2018.nl. Ja, en dan moet iedereen natuurlijk hun eigen projecten ook opzetten. Ja. Sjoerd, waar kijk jij komend jaar naar uit? Wat raakt jou het meest? Dat is een voorbeeld. Nou, volgens mij staat het voorbeeld van wat mij raakt hier op het plein. Wat dan? Nou, dat is dat iedereen gekomen is. En ik moet even terugdenken aan 4 jaar geleden. Toen stonden hier ook 3.000-4.000 mensen op het plein. We hebben net even de juryvoorzitter gehoord. En het dak, er zit geen dak op, maar het dak ging eraf. Ja. En ik ben heel blij dat iedereen nu weer gekomen is om de programmapresentatie te zien. Maar waar ik eigenlijk nog veel blijer van word, is dat het team 2018, dus de mensen die er eigenlijk al vanaf 2011 aan werken, gelukt is om hier te komen. Er ligt een fantastisch magazine. Website gaat live, Sietske gaf dat zojuist al even aan. En wat niet onbelangrijk is dat vanaf 2011 duizenden vrijwilligers bezig geweest zijn om hier een succes van te maken. En ik denk dat we zonder die vrijwilligers, die volgend jaar en wat mij betreft daarna ook nog doorgaan, dat we niet hadden gestaan. Dus ik zou eigenlijk om een applaus vragen voor die vrijwilligers. Absoluut. Alle vrijwilligers die nu al zo actief zijn geweest. Heel kort, voordat we naar het programma gaan. Welk programmaonderdeel zou je even eruit willen lichten? Anne-Maria van Onder de Tour. Het gaat over mummies, het gaat over spoekerige dingen. Bring it on! Onder de Tour. En jullie zien hier allemaal borden. Die zijn van Onder de Tour. Dat zijn alle afbeeldingen. Het gaat om hele mooie verhalen rondom kerken en rondom de kerktoren. Prachtig. Dank jullie wel voor het laten zien van deze prachtige afbeelding. Jullie mogen ze weer naar beneden doen, want dan kan ik de rest van het publiek ook weer zien. Ja, daar zijn ze blij mee. Sjoerd, één programmaonderdeel? Ja, dat is echt heel moeilijk. Maar ik zou toch zeggen Farm of the World van Claudia Jongstra.
Ja, vlakbij Leeuwarden in Hoens, in een dorpje. Claudia is bekend van viltkunst. Zij heeft Museum of Modern Art onder andere gedaan in de Verenigde Staten. En de bibliotheek van de Pennsylvania Library, daar heeft Bush ook gestudeerd. Ja. Ik weet niet of dat een aanbeveling is, maar wel leuk om even te noemen. Laat ik me niet over uit verder. En zij heeft een aantal projecten. Waste No Waste in Groningen. Heel mooi om een connectie met Groningen te maken. Culturele hoofdstad namens Nederland. En daar gaat het heel erg over het hergebruik van grondstoffen. Dus ecologie, biodiversiteit zit in een ander project van haar wat ze in Hoens gaat doen. Dus kortom, eigenlijk komt alles in dat project samen wat we beoogden. Weet je er al veel vanaf? Dames en heren, als u even niet meer weet waar u naartoe moet, ga even naar Sjoerd, want hij weet er heel veel over te vertellen. Want er staan, ik wil even door, want er staan echt mensen letterlijk en figuurlijk te trappelen om te laten weten wat zij dit jaar gaan doen. En om hun plannen allemaal te laten horen. Wat hun betreft kan 2018 nu al beginnen. Kom maar op! Kijk eens wat ik kan. Circus Atje biedt alle kinderen en jongeren in Leeuwarden een podium om te laten zien wat ze kunnen. Hierin werken we samen natuurlijk met Circus Saranti en alle professionals van Kunstkade. Maar Atje is meer dan alleen circus. Nee, kinderen kunnen hun talent laten zien, wat het ook is. Theater, muziek, beeldend, taal. Want het motto van Atje is: kijk eens wat ik kan! Blijf maar staan hoor, blijf maar. De ware ontdekkingsreis is niet het vinden van nieuwe landschappen, maar kijken met bijzondere ogen. Wij, Sense of Place, maken het onzichtbare zichtbaar. Santiago aan het Wad. Het Friese Santiago de Compostela aan onze Waddenzee. Een pelgrimsestafette door heel Nederland, wandelend of fietsen, vanaf de Belgische en Duitse grens naar Friesland. Kom op 25 juli 2018 in Sint-Jacobi-parochie en Zwarte Haan. Nederlanders, Europeanen, beleef de Iepermierskip van mensen die dan onderweg zijn. En ontmoet elkaar in Friesland, de wereld. Bon Camino in Friesland. Welcome to the National Camino of the Netherlands in 2018. Nee, satelliet. Nee, Lady Claire. Nee, Valletta, mij de taaltrein. Nee, Valletta, mij Lucilla. Nee, Valletta, mij Aurora. Nee, Valletta, Bossa Nova. Ja, mij jij en you en doe en you. Rode Pipo en Pandora. Tempore, tempore. Hoekstra, Westra, Willinga, nee Valletta, o Aurora, amore, amora. Kom allemaal naar Loon van Taal. European Sport for All Games, de Olympische spel van cultuursporten.
Van 3 tot mei zo'n augustus staan de cultuursporten van Friesland en 20 Europese regio's centraal. Er zullen meer dan 200 buitenlandse sporters in gastgezinnen ondergebracht worden. En voorgaande aan het evenement zullen er een tal van andere activiteiten, juist gericht op gezondheid en de sociale kant van beweging plaatsvinden, die letterlijk en figuurlijk heel Friesland in beweging zetten. Lever al je persoonlijke bezittingen in, inclusief je vrijheid, en stap in de bus naar de Holstmeerweg, naar de rand van de stad. Holstmeer, een theaterdrieluik van de Jonge Republiek, gespeeld door de gevangenen van de PI en de meiden van 4. De reis voert je door de kale binnenwereld van de gevangenis, langs de kleurrijke wereld van de meidenopvang en eindigt op het politiebureau. De meiden en de mannen van de Holstmeerweg, slachtoffers en daders, openen voor 1 keer hun deuren. Nemen voor even de regie over hun leven terug. Zij spelen en vertellen over hun dromen, angsten, kansen, keuzes. Persoonlijk theater dat het onzichtbare zichtbare maakt. En het onnoembare voelbaar. 3 voorstellingen en 3 uur later sta je weer buiten en ben jij vrij om te gaan waar je wil. Jij wel. Loet. Sound art in het Riesterbosch. Silence of the bees, de stilte van de bijen. Heeft u het al gemerkt, dat het steeds stiller wordt om ons heen? Daar moeten we wat aan doen. Kom in 2018 naar de enige hortus van Friesland, de Kruidhof. En laat je meenemen in de wereld van de bloemetjes en de bijtjes. We gaan die stilte doorbreken. En op 21 juni zelfs met een internationaal bijenconcert. Kom en ervaar dit. Biodiversiteit is erg belangrijk. En weet, deze appel was er niet zonder de bijen. De Pauperfontein. De Pauperfontein? Ja, de Pauperfontein. De Jan Lulfontein. De Piemelfontein. Je hebt een biertoilet, vrouwtjes pisje, mansjes pisje en de fontein spuiten. Door mooi, kom erheen, de Pauperfontein. De Pauperfontein. Cultureel hoofddorp De Hoeve in de Stellingwarm. Ach, elke Fries heeft er wel eens van gehoord. Maar wist niet hem ook dat daar aan de andere kant van de kunder een hele protte gebeurt? Iedereen heeft het vuur in de mondling, meerskip, leefbaarheid. Maar in de praktijk blijkt maar al te vaak, het is zo makkelijk nog niet. Op 7 juli volgend jaar willen wij als culturele hoofddorp De Hoeve het voorbeeld geven en samen met opera, spanga en theater het hoogtepunt van ons cultureel jaar beleven. Friesland barst van de dans. En dat moet gevierd worden door iedereen. Door danstalenten en door mensen die nog nooit gedanst hebben. Door lenige mensen en door mensen die niet zo mobiel zijn. Door opa's en oma's en kinderen en kleinkinderen. De Friese Dansdagen, met elkaar maken we er een daverend dansfeest van in 2018. Toe, Hannelore? Dan moet je in oktober, van 4 tot en met 8 oktober, naar de Harmonie en naar Neushoorn. Daar gaat het gebeuren. Ik heb er zin in. Dans. Ik ook. Goed zo. Even zwaaien, Tamara, want we wisten niet waar je stond. Ja, oh, daar. hier. Oh, Helemaal hier. Prachtig. Ja. Nou, ons straks, hè. Ja, want we gaan van de Friese Dansdagen gaan we naar Spanga in het zuiden van Friesland. Het Verona van Friesland. De Turks-Nederlandse Eileen Césaire geeft ons nu een korte impressie samen met pianist Johan Bijholt namens Opera Spanga.
En ik beloofde Corina van Eyck al dat ik dit jaar naar Spanga zou komen kijken. Maar nu weet ik het echt zeker. Ik ga. Het is een heel breed programma in 2018. Dus we gaan ook gewoon naar een heel oor onderwerp. Want zo breed het is, zakken grote sprong ken ik maatje. Ik neem je even mee naar een heel mooi intiem moment. Aan de keukentafel bij Sietse Pruksma thuis. Dit met Tjerbe Hettinga dwaande wie mij de ontwikkeling van het bidboek. Volle meer meestal ik. Maar op dit moment zijn wij van beiden aan de keukentafel. En Tjerbe het een gedicht maken. Voor dat moment, voor 2018. Tjerbe er zelfs net meer bij. Maar zijn gedicht wel, De Stad had er maken. En het bijzondere is dat dat gedicht opname is. Gewoon mijn dictafoon. Heel lieds. Een hele unieke, misschien net kwalitatief fantastische opname, maar wel heel bijzonder. En die is er. En om het nog specialer te maken, wat je hebben begeleid, toch Erik Vloeimans. Daar zit er. In het Ruud. Jim kent misschien krijgt net zien, maar daar zit er. Tjerbe Hettinga en Erik Vloeimans. De stad, vol stof en hier een skittering. Droegen van kromme terpen, schouders vol sisses. Hark. Het jok van een tier. Ring van rust in een roezig blokhuis, de stad. Flaneer je in de rok van wien en feest. Lapenkoer van een ziel zonder moed. Moetelen van moren kan de grijf tien teenzen. Onbereikbaar heden de stad. Metropolis, een stad van ster. Skippen de Sanseeën, oerstuurder, maar jepen jermen, raadontvanger. Kwikzilver tussen 12 en 18 de stad. Maar het zilver bit in je bek, galopjerend, tuiend, van lacht die ontkadis, maar Island op een cirkel, nulpunt van Europa. Centrum van een zee. On H2O de stad. Van de wind en van de liefde, en herken de open blik in de ogen van een vreemde en dans met de maan. Sla je armen om de sterren, ga je dromen achterna. Op de maat van de seizoenen, heb het leven lief. Als de stormwind gromt en als de lente komt, en verberg je niet.
de regen valt en als de donder knalt, zing het hoogste lied. Vlieg in vogelvlucht door de blauwe lucht, heb het leven lief. En wees niet bang, wees niet bang. Huil als het moet, want je stikt in al je tranen, maar ontwapen je verdriet. Met dezelfde overgave als waarmee je huilt. Je kunt uit je as herrijzen, het geluk van het moment. Zet een streep door het verleden, heb het leven lief. Als de stormwind gromt en als de lente komt, verberg je niet. Als de regen valt en als de donder knalt, zing het hoogste lied. Vlieg in vogelvlucht door de blauwe lucht, heb het leven lief. En wees niet bang, wees niet bang. Als de stormwind gromt en als de lente komt, heb een leven lief. Pak de liefde vast en verlies haar niet. Heb een leven lief. Met je ogen dicht in het volle licht. Heb een leven lief. En wees niet bang. Wees niet bang. Wees niet bang. Wees niet bang. Niet bang.
dames en heren, Zico, de slagwerkgroep van Talent. Met de doedelzak Joris Corrier. En de winnaar staat in het midden. Jongens, wat slaan jullie er flink op los, zeg. Ja. Hoe is het om dit te doen met elkaar? Mooi. Ja, mooi. Ja. Hoe voelt het om dit zo vaak met me? Hoe vaak repeteren jullie? Om de 14 dagen. Om de 14 dagen? Ja. Een gemiddelde slagwerkgroep die moet elke week bij elkaar, maar jullie om de 14 dagen. Ja. Wat goed zeg. Wat is het allerleukste hieraan? Nou, met z'n allen rappen spelen, muziek maken. Ja, en jullie zijn al een internationale samenwerking. Waar komen jullie vandaan? Uit Drachten. Drachten. Wordt spontaan voor geapplaudisseerd. Maar waar komt jullie doedelzak spelen vandaan, weet je dat? Uit Schotland. Helemaal uit Schotland? Maar wat zeg je? In Leeuwarden. Oh, hij woont in Leeuwarden. Welkom. Ja, het is een prachtige samenwerking. Nou jongens, geef ze nog één keer applaus. Talent, de slagwerkgroep. Oh ja. Halleluja. En Wouter is nog een reus ook. Hey, nog even een belangrijke vraag. Hebben jullie de maskers? Hebben jullie maskers? Nee, hier, deel ze alvast even uit. De maskers, dames en heren, die zijn ontzettend belangrijk voor een moment later in het programma. Heeft iedereen zijn masker of nog niet? Ja, laat even. Ja, als je het nog niet hebt, zorg dat je er één te pakken krijgt van je buurman of buurvrouw. Tamara, waar is mijn eigen pompenblaadje? Waar bist Tamara? Daar als je bist. mij bedoelt daarmee, dan ik ben hier. Ja. Was toch ook een pompenblad voor de kop? Straks? Wel graag. Ja, dat is belangrijk, hè? We hebben Hasto bij die. Ik heb hier Arno Brok, commissaris van de Koning van Friesland. En Tjeerd van Beckum, de directeur van Leeuwarden 2018. En Arno Brok, ik vroeg mij nou af dat Friesland namens Nederland culturele hoofdstad van Europa is. Wat doet dat nou met u als commissaris van de Koning? Ja, zelfs als cultuurliefhebber een soort. Ik denk dat het voor u een prachtige gelegenheid is om de orenmensen in Europa kent te laten wat wij met de cultuur dwang kennen in onze professie en in ons land. Ik denk dat ik. Een uur lang. Zo is het. En van het Waadses maar rondom de Stellingwerven, van Escher rondom Matahari. Er is een grut verskaat om dingen. En ja, Eltsenien kinderen van Genetië. Dat is een mooi hier. Ja. En Tjeerd, we vragen aan iedereen, waar kijk jij naar uit? Ik ga even heel onfatsoenlijk hier staan. Waar kijk jij nou naar uit? Maar ik wil jou ook vragen, is er ook echt iets wat jou ontroert? Zoiets naar voren gaan, want we kruipen zo naar achteren. Tamara is een klasgenootje van mij. Dat ontroert mij wel, Tamara. Nee, ik wil eerst zeggen, Tamara, dat is niet je vraag, maar dit is wauw wat ik hier zie. En dat ontroert mij wel, want wij hebben een oproep gedaan en daar is groot gevolg aan gegeven. Laat je zien, laat Friesland zien. En waar ik naar uitkijk, is dat wij niet ophouden na 2018. Dat we bezig zijn, vooral ook na 2018. Hij sluit ze volgend jaar ook niet af met een sluiting, maar we hebben een reopening. Komt die ook weer allemaal, want dan laten we zien wat we achterlaten. Wat we gaan doen met elkaar, want we zetten ons op de kaart. Internationaal op de kaart. En ik zeg tegen al die Europeanen, al die Nederlanders, kom naar Friesland, zie het, beleef het, laat je inspireren. Krijg dat gevoel. En ik weet zeker, met al die Minsk-projecten, dat er straks wel 1000 redenen zijn om naar Friesland te komen. Maar één ding weet ik ook zeker. Zonder jullie kunnen wij niet beginnen. Dat je dat maar weet. Ja, sorry, maar even hier wat oornemen, want als het gaat over zonder je net beginnen kunnen, dan gaat het net alleen nog maar over zenden. En dat er dingen aan je verteld worden. Want we zijn dit ooit begonnen omdat iedereen meid van mij en iedereen meid van kind. En de jet ek bij dat je het stokje, en vooral zo'n stokje zoals dit, maar een microfoon, ze nou dan eens even trooi aan. Ja, want iedereen mag meepraten. Ipe Minskip, dat klinkt natuurlijk heel mooi, maar in de praktijk is dat lang niet altijd gemakkelijk. Soms voel ik echt een kloof in de samenleving. En IPENAP gaat over nieuwe mensen, nieuwe ontmoetingen, elkaar beter begrijpen, uit je filterbubbel, uit je comfortzone.
Ipenap betekent mij, of stelt de vraag... doen we het echt met allemaal, doen we het samen? Is iedereen gelijk? Zetten we ons diversiteit in onze samenleving in... om ons krachten te bundelen en een sterkere samenleving te bouwen met elkaar? Of praten we alleen maar over? Let's do it, don't talk about it. Het lef om te verrooien, dat is Iepenup. We beginnen dus even helemaal opnieuw met een nieuw verhaal. Iedereen is uitgenodigd om met ons mee te bouwen. Volg de site, kom mee. Heel veel succes! De Slachtenmarathon is een kuierevenement door een 500-jarige wetterkering. In 2018 is er een speciale editie van op 31 augustus en 1 september. De Slachtenmarathon 2018 wordt een machtige beweging van betoefde kuierders en cultuurliefhebbers. Voortkwam uit de Friese gemeenschap en niet uitgestrooid wordt uit heel Europa. 2 dagen kuieren door een nieuwe route van 45 kilometer duis. Terug 22 georganiseerd in de dorpen en slingeren om en over de slachten. 25.000 dorpen, heel wijs ontvingen je mij. Diepe Jerms. Het gaat on. Al 20 jaar heeft Friesland net een halve sterrentocht. In 2018 wordt het warm in Friesland. De vrienden van Fossielvrij Friesland willen chillen wat de Friesen mooi met elkaar kennen. Het idee van de Friese studenten pakken wij op in 2018 in juli. 12 weken feest, zonder een druppel benzine of diesel. De 11-wegentocht. De 11-wegentocht. 12 weken fietsen, met de bus, met de trein, thuiswerken, met blauwe diesel, zielen of gewoon rennen of sliepen blijven. Het kind, het kind, wij doen het, doen wij het, doen wij het. Oké, we doen het. De Colourfield Performance. In de zomer van 2018 ontstaat er aan de rondweg van Sloten een mega groot land-art project. Dit gezamtkunstwerk bestaat uit 499 schilderijen die gemaakt worden door ruim 400 Europese kunstenaars. Iedere dag werken er kunstenaars aan een schilderij. Alle kleuren die hier zullen verschijnen vertegenwoordigen symbolisch alle inwoners van Europa. Dwaal tussen de schilderijen door en laat u betoveren door de kunst van Europa. Kom dat zien, kom dat zien. Door colorfieldperformance.com. Dag Leeuwarden. De in 1837 geboren jonkheer Tinko Lieklema aan Nijholt was een kleurrijke inwoner van Beesterswaag. Hij reisde veel, met name door de Oriënt. En van de vandaar meegemachte spullen maakte hij in Beesterswaag een prachtig museum. Maar in Beesterswaag werd het hem te benauwd. En hij verhuisde met zijn museum naar het zonnige Kam. En dat museum, dat halen we na 150 jaar weer terug naar Beesterswaag. En we hopen dat jullie allemaal te zien. Een bijzondere estafette volgend jaar in Friesland. Extra lang en zonder stokje. Van maart tot eind december wordt een orgelpijp, of beter gezegd, de klank van wel 12.000 orgelpijpen doorgegeven. 5 steden en een keur aan muzici uit binnen- en buitenland doen aan een raceconcerten mee. En de muziek, die is vooral van de grote Bach. Een Bach-estafette dus. Start en finish zijn in Leeuwarden. Kijk op de website van Organum Frisicum.
Wij verzamelen het DNA van Leeuwarden. Wij. Wat is jouw verhaal? Kom dat zien, het theaterproject Wij jouwen geen krimp in Wietmarsum. Wij gaan het aan de kant. In Wietmarsum hebben we hartstikke dwars. De oerhiet wil net meer investeren in het platteland. Maar dat pikken wij net in Wietmarsum. En wij krijgen hulp van uw straaie iconen. Menno Simons, Giesbert Japeks en Pim Mulier. Wij nemen het heft in eigen hand. Lid die dus die kans net ontnemen en kom in november 2018 naar Wietmarsum om te genieten van het theaterproject. Want wij jouwen geen krimp in Wietmarsum. 7 evenementen op het beeld. Met kunst en akkerbouw miteinander verbonden binnen. Met de stad het platteland ontmoet en de boer laat zien hoe hij de wereld voedt. Met 50 landbouwgewassen van heden, verleden en toekomst. Met muziektheater met landbouwmachines. Poëzie, kunst en cultuur en eten in de boerenschuur. En aan het eind van 2018 naar Erpelkunst in het Natuurmuseum. Beleef het mee met Potatoes Go Wild! Drink up me hearties! Har! Hier, hier, hier! Augustus 2018. De maand waarin de tolships weer naar Harlingen komen. Ik ben er zeker. U ook. Van 3 tot en met 6 augustus. Spektakel in Harlingen. De tolship races. Har! Why is the bloody rum always gone, eh? Welkom in 2018 in Sneek bij festival At the Weathergate. Oh, dames en heren, wat wordt het moeilijk kiezen. Gemiddeld genomen 2 projecten per dag. En ik kruip hier even op de trap bij akkerboer Piet van Potatoes Go Wild. Prachtig van akkerboer. Jullie willen 2008 was het jaar van de aardappel. Dat was ik totaal vergeten. Maar dat is wel het begin van jullie, van wat jullie gaan doen. Boer Piet, leg eens uit. Wat is er zo fascinerend aan de aardappel? Nou, je man dat het de eerste die het met ons beleven wil. Die krijgt van mij een pet. Hey! Goed, ik ben inmiddels verkocht. Mijn eerste activiteit is binnen. En nou wil je weten dat het zo fascinerend naar de aardappel is. Man, hij groeit en hij is lekker. En we kunnen ervan genieten als hij bloeit. Wat wil je nou nog meer? Je kan hem op allerhande manieren eten. We sturen de wereld over, dan kunnen we ook de arme mensen voeden. Want het is veel beter dan dat we riesbruiken. En we kunnen er kunst met maken, we kunnen met schilderen, we kunnen met stempelen. Man, jongen, er is geen één aan een eerappel, joh. Oh. Wij hebben aan 365 dagen te min in een jaar met de eerappel. Ja, jongens, gaan we allemaal zien. Ga allemaal naar boer Piet. Ja, bij Potatoes Go Wild. Ik ben nu al enthousiast, ik begrijp het wel. On. Nou ja, het is nog geen 2018. Even wachten hoor. Ik klim even naar het podium toe. Terwijl ik mijn mooie pet van Potatoes Go Wild. Ik wil u nog even meenemen naar iets anders fascinerend. Bedankt akkerboer Piet. Daar, kijk daar de deken daar. Dat uit het ruim van het gemeentehuis hangt. Dat is een wereldrecordpoging. Haken, geïnitieerd door allemaal burgers. Burgers uit heel Friesland, maar nog veel buiten de grenzen van Friesland... gaan het grootste deken haken met elkaar wat er te maken valt. Dus ik ben heel benieuwd waar dat eindigt. Dus mocht u aan willen haken, dan moet u zich even melden bij de organisatie. Als u dan even verder naar beneden kijkt... We hebben een beetje tegenlicht, maar daar verschijnen de trompetist die u al even hebt horen spelen. Samen met Sietse Pruiksma. Dus Erik Vloeimans en Sietse Pruiksma.
Zij gaan jullie een voorproefje geven van Conference of the Birds. Als onderdeel van Kening van de Grijden. Volgend jaar dan willen ze uiteindelijk staan op een podium met 2000 muzikanten. Maar speciaal voor jullie beginnen ze hier nu met z'n tweeën. Jullie applaus en aandacht voor Erik Vloeimans en Sietse Pruiksma. Ja, u kunt zich af gaan vragen, waar komt die stem nu toch vandaan? Ach, kijkt u even naar boven. Ik zit naast de hoofdingang, naast het raam. Het is een uitermate sympathieke kerel.
verwaarloosd, verward, spontaan, gevoelig en onverschillig tegelijk. Half jongensachtig en half verlopen. Dat zei Edu Perron in 1929 nadat hij voor het eerst Slauerhoff had ontmoet. Slauerhoff, een van onze grootste dichters en geboren hier in deze prachtige stad, in Leeuwarden, Nosa. Hij ging medicijnen studeren, maar hij paste niet zo goed in het studentenleven. Dus hij kreeg maar slecht een baan als arts en hij ging de wereld over als scheepsarts. Maar onderweg had hij natuurlijk toch wel een beetje zijn gedachten over Nederland. Daar wil ik u graag deelgenoot aan maken. Hij schreef daar een prachtig gedicht over, van Slauerhoff. In Nederland. In Nederland wil ik niet leven. Men moet er steeds zijn lusten reven. Ten wille van de goede buren die gretig door elk gaatje gluren. Ik ga liever leven in de steppen, waar men geen last heeft van zijn naasten. Om het krijsen van mijn lust zal zich geen reiger reppen, geen vos zijn tred verhaasten. Nee, in Nederland wil ik niet sterven. En in de natte grond bederven, waarop men nimmer heeft geleefd. Dan blijf ik liever hunkerend zwerven en kom terecht bij de nomaden. Mijn landgenoten smaden mij. Hij is mislukt. Ja, dat ik hen niet meer kon schaden, heeft mij in vrijheid nog te vaak bedrukt. In Nederland wil ik niet leven. Men moet er altijd naar iets streven. Om het welzijn van zijn medemensen denken. In het geniep slechts mag men krenken. Maar niet een facie ranselen dat het knalt, alleen omdat die trek mij niet bevalt. Iemand mishandelen zonder reden, getuigt van tuchteloze zeden. Nee. Ik wil niet in die smalle huizen wonen. Die lelijkheid in steden en in dorpen bij duizendtallen heeft geworpen. Daar lopen allen met een stijve boord, uit stijlgevoel, niet om te tonen dat men wel weet hoe het hoort. Nee, des zondags om elkaar te groeten, de straten door, in zwarte stoeten. Nee, in Nederland wil ik niet blijven. Ik zou dichtgroeien en verstijven. Het gaat mij daar te kalm, het gaat mij daar te deftig. Men spreekt er langzaam, wordt nooit heftig en danst nooit op het slappe koord. Wel worden weerlozen gekweld. Nooit wordt zo'n plompe boerenkop gesneld. En nooit, nooit gebeurt een mooie passiemoord. Nou denk ik wel dat hij onderweg, denkend aan Nederland, misschien wel eens heeft gedacht. Ja, in Nederland kan ik niet beklijven. Maar wellicht zou ik wel in Friesland willen blijven. Vrij naar Slauerhoff. Der wie gestjer, geen moine, geen man. Dit mooi harry droeg het justere la, maar het vuur hier weer op haar en de vlammen volgen mooie Jeanne d'Arc. Ze zei, ik ben de oorlog zet, ik wil weer om mijn eigen bed, geen harnas. Maar wat wits van kant, een bruidskleed dat mijn kleine borst omspant. Ik ben blij als deze wunst, want wist ik voor je daar nacht en bij en heel mijn wezen wil haar winnen. Deze koude, eenzame heldinnen. En waar bist du wohl, briek zij in, op de stem efter het regendien. Ik ben het vuur, antwoordde hij, en eenzame grutske vaan, ik houd van mij.
je die lichaam kort. Dat is dan mijn jaren zwaar. Du stapte zij zien wezen in. En je gaat roer als hij ze nooit oost in. Zien vurige kist om je mijn haar. Hij nam het stof van Jeanne d'Arc. En hij gepoppen bruiloftswiel. Onder de iske van haar bruidsvuur. Ja la la, ja la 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 la. Oh la la la, ja la la la, ja la la, ja la la. Zie vurige geest om Jerma. Hij nam het stof van Jeanne d'Arc. Het waard haar duidelijk. Zij wie trouwt mooi het vuur en oh dan wie zij het houdt. Ik zie haar tranen, ik zie haar schrik. Ik zie de gloria in haar blik. Zelfs zie ik altijd een leefde nog. Maar wat het zou vreed wezen, zou pijnlijk lucht. Ja la la, ja la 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 la. Oh la la la, ja la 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 la, ja la la. Oh la la la, ja la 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 la, Willem Lodewijk, graaf van Nassau, wordt beklommen. Wil ik jullie ondertussen gaan vragen... Oh, kijk. Oké. Oh ja. Domme ja. jongen, het mij wel. Heeft iedereen dat masker nog? Ja, dames en heren. Fantastisch. Heeft u allemaal uw masker bij u? Ja, pak hem erbij. Want we willen iets bijzonders met jullie gaan doen. Ja, heel goed. Dames en heren, we hopen dat jullie genoten hebben van dit voorproefje van een gigantisch programma. Wat allemaal door jullie wordt samengesteld. Ja, fantastisch ook dat jullie hier met zoveel mensen naartoe zijn gekomen. En wat bijzonder is, Sipke-Jan, jullie zijn en het publiek en de veroorzakers van 2018. Want als jullie niks doen, gebeurt er niks. Ja, en het is nu al fantastisch wat jullie voor elkaar hebben gekregen. Maar volgend jaar was het feest pas echt los. 2018 kan beginnen. En om echt een mooi gezamenlijk begin te maken, willen we graag met jullie, veroorzakers,
een groepsfoto maken. Zet alvast je masker op. Let op, er ontstijgt zometeen, misschien zie je het niet, maar een fototoestel heel hoog daar in de lucht. Zet alvast de maskers op, dan wordt er hier zometeen een zee van pompenbeleiden verzameld zich en kruip zoveel mogelijk naar binnen. Dus mocht je hier nog wat gaten zien, kruip zoveel mogelijk naar binnen. Naar binnen, naar binnen. Dan gaan we zo meteen een groepsfoto maken. We gaan optellen. We gaan 1, 2, 3, 4. En dan gaan we met z'n allen vieren. Dus en dan zou ik zeggen, het wordt wat kouder, maar gooi dan al het Friese enthousiasme eruit. Wat eruit te halen valt, toch? Nou, je zult toch schrikken. Ja, oh ja? Zullen we eens even oefenen? Ja? Even kijken, dus daar, zo via, staan we hier goed? Ja, wij hier. Wij staan hier goed? Wij moesten hier een beetje. Oké. En dan het enthousiasme mogen jullie laten zien met handen, voeten en armen. Ietsje naar deze kant. Oh, Floris is de fotograaf. Staan we goed? Zo fotograaf? Ja, zo staan we goed. Oké. We tellen op en bij 4 al het enthousiasme. Armen in de lucht, wat je maar kan. Ja, het ziet er nu al prachtig uit. Oké, laten we 1 keer oefenen even. Ja. Ja? 1, 2, 3, 4. Ja? Ja. Ja? Niet slecht. Net. Nou, hou dat enthousiasme vast. Volgens mij zit er nog wel meer in. Kom op, Friesland. Ljouwert. 1, 2, 3, 4. Oké, we doen het nog 1 keer en dan alles wat erin zit. 1, 2, 3, 4. Dames en heren, het gaat beginnen. We wensen jullie heel veel plezier en geluk. Veel plezier met alles wat er te zien is. Een heel mooie oorrin naar 2018. En meidje er mij zien al een fantastisch hiervan. Otje! Otje, wat een plezier. Ja, maar de klanken van Pasveer houden wij er mee op. Oh, ik maak hem iets aan de kant. Dit weer een presentatie van Culturele AZ 2018. Alles is nou duidelijk welke plannen en projecten er binnen. En Genewijd hier komt er nog volle meer naar huis te boeten. Wil je nou nog meer zien van deze uitstoring binnen, misschien heel wijs invallen? Dat kan bij omroepfriesland.nl of op de app, dan kun je deze volslijne uitstoring waarom zien. Dit weer het dan vanuit het Gouverneursplein. Ik hoop dat je ervan genoten hebt en ik wens je nog een prachtige uur.